Wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Winter. Het is winter. Beer Boeloe rent maar zijn moeds op en een lekkere warme sjaal om door de tuin. Er laat sneeuw. Een dik pak sneeuw. Popom, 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 popom. Oh, het is winter. Echte winter. Maar echte sneeuw. Zaait er bij hemzelf. En de vogeltjes hebben honger en mat eten ziekje. Wilst echt de beer naar zijn wintersleepjaren te doen. Hij pakt wat sneeuw op en maakt het een sneeuwbal. Hoi, Beer Boeloe. Daar is Sipke. Hoi, Sipke. Oh, wat haast een grote sneeuwbal maken, Sipke. Geweldig. Oh, dat kist wel een sneeuwpop van meidje. Ja, dat is de bedoeling, ik nou. Maar een zwier werk, hè, zo'n grauwe bal. Beer Boeloe schucht nou naar de sneeuwbal in zijn hand. Zo, mijn sneeuwbal begint te drippen. Ik bedoel, hij wordt wetterig. Sipke zucht echt naar zijn hand. Ja, dat haast heen mij sneeuwen. Als het warm wordt, raant het. Wauw, wauw, smiet er dan ik mee. Dan stoot ik erachteraan om hem te vangen. Wauw, wauw, wauw. Blaft u niks snutsje. Oh, dat is hetzelfde als wat de zinnen docht. Zaait Beer Boeloe. Hij maakt het warm en dan raant het en wordt het wetterig. Ah, lekker, de zinnen. Heerlijk, warm. Vindt Sip kek. En wils Beer Boeloe net uitpraat rekken door de zinnen en de sneeuw, zit Sipke lekkertjes in brede reg in de zinnen. Nou, en toen hier ik er eens een sneeuwpop maken. En toen dacht ik dat er het koud hier. Snapst wel? En toen heb ik hem ophellen in de kroorden. Maar hij weer wel heel zwier, ja. Ik kon hem er haast net in krijgen. Nou, en toen bracht ik hem in een hoes. En dan zet ik hem lekker bij de kachel. Maar, daar weer er net zo blied mij. En ik eens ik net, want toen begon er wel zat te zweten, Kees begrepen. Nee, het went verzeld. Sipke laait in de zinnen en vindt het wel goed. Maar als Beer Boeloe na een lang verhaal hoe de wetterige sneeuwpop stinkt. Kom, Sipke, het wordt nou te koud. De zin is al lang voort, joh. En ik ga zin aan een kopje poeiermelken. Plof! Daar laat Sipke op een reg in de sneeuw. Wat vreemd. En wat had er een vreemde kleur. Oh, wat zou er mij in wijzen? Mooi? Maar wesjen. Oh. En voorast lekker sliepen.